Ik ben Henry Peters. En ik ben Jan op het veld. En samen zijn we het duo Blonje en Blauw. En sinds een jaar of 10 trekken we al door het Limburgse land. En met een soort buurt, maar dan met 2 man. En de bedoeling is om de lui zoveel mogelijk aan het lachen te krijgen. Ja, dat is eigenlijk onze insteek. Ja, dat is geweldig om door het Limburgse land te trekken op je boontje over de zittingen en door ze acte présence te geven. Zo ook deze keer gaan we koken met Ton. Trouwens, heb je al eens gekookt? Ja, van gif. Ja. Ja, mijn vrouw die kookt ook lekker van gif. Nee, maar in de keuken koken over een scherm. Dat is nog een knie klaargemaakt. Ja, met nieuwjaarsding er weer voor de deur. Ja, het is weer zoiets koken met Ton in een restaurant populair. En ben je met die staan? Duo Blonje en Blauw. Ik zie wel in de blonje en ga in de blauwe. Dat moet je bij Maar dat hebben. was zo zelfs om 2 uur in een zin. Ja. En weer is van ik blonje en weer is blauw. Ja, ik ben ook wel eens wel blauw. Maar Maar we dat kunnen ons de betekent hand dat geven. je- Ja, we kunnen ons de hand geven. Ja. Ja. Oh. En je doet wel eens kokkerellen zo te zien van wel. Ja. Ja, want mijn vrouw heeft dit keer weer het hem op de wok gestreken, dus we zijn er helemaal verdig voor. Voor haar je best wel en voor tijd hebben om eens lekker in de keuken te storen en een lekkers te maken. Ja. voor ons. Ja. Ik ook. Vreug me erop. Ja, ik ook. Hier pak ik gewoon die zolk jongens. Ja. Want je moet wel die zolk om doen, ook al heb je een prachtige jas aan, je stond er prachtig op overigens. Is dat in een echt terug of zo, of pak je zo er al even neer? Nee, dat is ooit in een pizza-ek geweest. Dat hebben we voor een paar jaar geleden hebben we dan dat geheuren gebracht, eigenlijk bij onszelf op het Bontjenhoven in Herkenbos. En langzamerhand zijn we dan gaan uit kunnen bouwen en uiteindelijk is dat een act geworden. Ja. Maar we hebben er meerdere. Oh ja, ja, dan heb ik ook wel eens gezien bij de pizzaboer in Karken, of niet? Heb je er wel eens gebakken aan? Ja, daar hebben we er net van gebakken. Ja. Zo, we gaan eens even naar Bartje toe. Kom goed gemid. Tony, Goedemorgen Bartje. goedemorgen jong. Dus is het. Ik wilde geen meer uit de keuken gaan bedrijven, maar ik heb wel een paar goede koks metgebracht. Want iedere keer begin die lessen proberen te lezen, dat gaat niet door met ik. Oké. Gaan ze het programma overnemen? Nee. Maar een beetje assistentie. Oké, assistentie, ja dat kan. Ja? Ja. Wat heb ze gehad in petto? Ik heb verkenshaas met proemen. Die proemen gaan we marineren. En dan gaan we die verkenshaasjes met verhullen. En dan ik heb puree, maar dat heb ik al een beetje voorbereid. Oh, je hebt ze het voorbereid. Dat is toch de eerste keer normaal, duizenden meter. Ik ben zo helemaal op ze gevangen. Ja, ik zou zeggen, kom maar op met die gasten. Kom maar door, kom jongens, we gaan beginnen, want ik kies er geen op binnen. Zo, dat is nu niet met zijn werk, we gaan even de heen wassen, maar je moet het toch beter schokken. Ja. Ja. Kom was je moet niet heen tegelijk, je zit altijd samen. Kom erbij joh. Ja, als jullie naar bad Zeker, hier, dan pak ik even de hier, hè. normaal bij ons is alles Dood van dat- vettig, behalve de soep. Hè. Normaal was ik daar zin Ja, in hier, 40 uur. Oh, daar is het goed, een goede guy toch. Kijk eens hier, jong, die trekken het papier goed uit. Dat zijn die willen eraan hier. Dat bracht je in zijn kloor haaien. En er is ook wel veel materiaal met die verreklik, zeg. Zo, we gaan eens kijken wat dat allemaal moet zijn. Zo. De verkenshaas. Proemen. Daarbij komt jus d'orange, cognac, citroen, beetje suiker. En dat is eigenlijk de marinade die er moet gaan leren. Calafon, dus eigenlijk gaat basis saus. De puree waar ik al voor had bereid, daar kun je een beetje melk bij om het lekker smeuig op te warmen. En daarbij, dat heb ik net niet verteld, doen we nog wat winterasperges. Die doen we schorseneren, dus die doen we heel dun snijden in lange banen. En die doen we frituren, die komen er bovenop. Het klinkt heel lekker, laten we maar heel goed beginnen. Zie je, dat is waardoor is zo'n materiaal. Dat is richtige winterasperges. Dat zijn goede sorteneren, zeg. Ja. Oh, ik dacht dat ze die koos roken. Ja, dat vind je al van uit, hè. Oh, Wat over is, hè. Nou, daar zal ik maar niets meer zeggen. Ik hoop terug wat ik hier van deed. dat is die van Fidel. Fidel Castro. Hoor je daar al van Bill Clinton? Die vrouw ook. En moet Oh, je dat ook is- over die proemen Dat is zeggen. net. Dat is net. Dat van mijn vriend zit, die vrouw. Oh, nee, zet ze niet zo lang, maar wel zo vettig.
Oh, ik heb ze al gewassen, ja. Ja, dat is heel mooi. Kom Normaal maar. gesproken zit die helemaal vol met modder en zaaiend. Hè. Dus als die binnenkomen, dan kan die eigenlijk, lukt die even naar water. En dan nog gewoon goed zuiverborstelen. Komen die hier neer of komen die eigenlijk? Ja, dat is gewoon heel anders. Ja? Ja, dat is nu echt de tijd voor, dus dat is volop te krijgen. Hè. Ja, op een moddergrond zat het regen. Die jongen had je er weg. Nu wel, ja. Dat zijn redelijk van de toort al die jaren. Ja, dat is echt, er zit echt een dikke log zijn, maar zo zus liggen. er Jongens, niks. laten we nu beginnen, want het programma moet maar niet 2 uur duren. Hè? Nee. Ja, nou, Ja. dat is toch al begonnen? Nee, Ik ben los, ja. ja, oké. Ja, ik mocht niet te veel doen. Proeven mocht ze in de kom doen. Gaan we even marineren. Is het Marineren? een lepeltje? Nou, die Oh, mocht ze die- oh, allemaal die in goed zo. doen. Dan gaan we eerst even citroen raspen van de boetekant van de shell. En daarna snijden we hem door. En dan mogen we het sap opkniepen. Kijk eens, zie die werkhandje uit. Jazeker, er zijn twee hangen bij in de boek. Wat hij niet doet, wat ik liggen. Want er Dat is is kort seizoen hoor. Die kort seizoen is het palen. Ja, half februari is het afgelopen. Doorsnijden. een lange weg op 12. Ja, dat wordt makkelijk zo kniepen. Zo, en dan Dat ze even de hand eronder. Zeker dat die die petjes petjes niet opvallen. vallen. Juist. Je weet er alles van, zeg je. Zusje, nu dat ik gooi koks met hem gebracht. Ik dacht eerst dat het net koks waren. De wannabe cooks. De wannabe. Dat was het. Ja, maar dat hebben ze als vroeger ook al met de pollepel ingeslagen. Hè. Dus Ja, Bart, laat die niet verrassen, jong, die kieken heel veel naar koken met op. Je luistert Ja, maar wat zeker. ik die zeg. En dan rollen ze ook die grapjes uit, hoe ze met optreden. Ja. Ja. Ik heb ze nog Zo. nooit gezien. Ja, je leert ze van alles. Nee. Nee. Ja, dat wel. Ja, dat weet Ja, ik oké, niet. Dan kom kunnen maar. ze nog eens altijd kijken op Facebook ook naar Duo Bloen en Blauw. Ja, ja. En op internet, hè. Ja. Geweldig, je weet niet wat ze Ja, met. kijk, ik kan zelf gewoon in tegelen, dus ja. Dus ook Ja. in de vrije tijd natuurlijk veel in tegelen. Ja, maar Ja, ja. ik kiek meer. Ah, zit ook wel dan iets, de hè? zinswerk. Zit er ook wel, ja. Nou ja. Oh, ja. Oh, dat is wel eens geweest. Maar tegelen voornamelijk is met de boerenraad, hè. Die organiseren Ja, dat ja, wel ja. gewoon geweldig ook weer. Ja, ja. Ja. Nou, dan mocht je chudrage bij. En dadelijk komen we dat heel even in een bankje even opkoken. Dat het gewoon lekker door kan trekken. Ja, dan wacht ik wel op het flamberen Kijk maar. dadelijk, dat liep niet Knop. nog echt. Het gans Zo verder. mogen ze allemaal. Ja. Oh, Zo. Kost er nog moeite gespaard hier, zeg. Nou, dan gaan we dit even in een bankje. En dan gaan we even naar de kachel, want de suiker dat gaan we eerst een beetje karamelliseren. Ja, zo. Kijk, ja, dat vind ik mij. Nou, die, Maar om een beetje in de trend te blijven, kan ze ook voor die keer wel eens logement doen, dat weet je ook. ja, dat zijn ze nu aan het verboden, hè? Ja? Ja, ja. Nou, dat is ook al zeg, dat is precies mijn vrouw. En die is niet zo zoet, maar net zo geraffineerd. De hebt we gaan alle sokken erin gegooid. Had dit gehoven, maar dat mag je niet Oh, doen, dan dat moet gaan we maar dadelijk even doseren. Nee, ja. Ja, pak het kumpje maar. Dat is de Ja, helft. dat doen alles op lunch. De helft. We hoeven echt maar, ja. Yes. Ja, Niet dan een plantje te hebben, hè. lopen we dit karamelliseren. Als er dan een beetje water in is, dan hoeft ze dan echt niet zo bij te blijven staan. Oké. Want dan hebben ze wat meer speling. Gewoon En een weer paar- lekker broen. Dat is ook Ja, dan laten we erin lekker Ja, kleuren. ja, ja. We hoeven echt maar een heel klein beetje water te zijn. Ja, dat is meer dan genoeg. En dan zie je, dan gaat dat Dat is een goede vanaf. truc, zeg. Ja, dan kun je ook gewoon de suiker laten smelten, maar dan moet het eigenlijk bij blijven staan. En dan geeft het wat meer speling eigenlijk. Maar als op z'n direct karamellen. Juist. Ja, ik wilde eigenlijk een voorstel doen, Bart, voor Stony Top Boete den Optocht te presenteren. De 16e dag dat dit jaar was, 16 februari, is me niet vergis. Of, ik weet het niet precies, het kop zo. Ja, volgens mij wel. Ja? Het 16 is maandag. Ja. Ja. Ja, dan zijn we morgens met de hier presenteren en dan wil ik voor die twee heren doen, dan gaan we hier even, dan maken we een vastenavondsmenu. Volgens mij staan we hier eigenlijk met hongerman te koken, of niet? Ja, maar die doen ze gezellig. Kijk, en je gaat hering doen. Maar dat was ik Dan doen we zingen. nu nog wat van de bekker. Een mondje kort. Van onze warme bekken. Ja. Nou, zuus, hij is eigenlijk gekleurd. Ik zou hem niet veel donkerder kleuren, dan moet eigenlijk alles erop. Alleen om kijken, dat is loeiheet, hè? Och, kijk je aan, pruimkes. Ja, dat vind je de pruimkes niet lekker, hè? Eet weer, mensen. Ja, zo heet weer een ene Nee, keer. dat vind je zo niet weg. Nee, dat is wel. Ik dacht dat we alleen maar even koken. Hey. Ja, maar wat ook. Ja, maar Ja, met ja. koken met pannen, hè. Daar Ja. zijn ze nog de cursus koken zonder pannen, hè. En dat was samen georganiseerd met degene wat ook naar je zonder garen deed.
Dit mogen ze dus eigenlijk al in een dag van tevoren doen. Als ze dat willen gaan maken, is dat lekker dat ik het gewoon doortrekken. Hè? Dat komt nu dadelijk in de varkenshaas. Ja. Ben je dat nog? Of? Nee, eigenlijk hoeft dat niet. Nee, we gaan eigenlijk een geertje maken in de varkenshaas en dan gaan we die proemen in doen. Dat is veel vochtig nog eens, joh. Ja. Ja. Dit is eigenlijk hetzelfde vocht. Maar als ze die proemen in hebben gezet en dat zuid een tietje, dat wordt ook wat dikker. En dan is het echt wat stroperiger. Je kunt het niet echt zien, want je hebt ook niet echt een lepel bij de hand. Maar dan kun je natuurlijk door dat zouten en dat sokken, Ja, dat ja, ook bijeen. ja. Ja, de alcohol dat doen we ook bij nog voor de smaak. Oh, maar niet te bang. Nee, ik ben niet bang. En dan leut ze het eigenlijk gewoon staan. Dit kunnen ze dus heel goed al de dagen van tevoren maken. Ik ken het. En Trekt dat ook, hè? Ja, en dat kunnen ze lekker ook als ze kaninenboter is maken, ook lekker. Ja. Dus, en dat kunnen ze heel lang bewaren, doordat de suiker conserveert ze dat ook best wel. Oh, dat is een goede tip. Ja. Tip voor met de kerstmis, dat is zo fijn. Dat is een goede type, hè? Ja, tip. Ja, dat geurt, zeg. Ja, dat kun je niet spreken, nog een beetje Turks, je komt naar terug uit Turkije. Dat zuus, hè? Nou ja, de varkenshaas. In dit geval, ja, dat zijn kopheerskes. Eigenlijk is het hetzelfde als de varkenshaas op zich, hè. Niks mis met. Gewoon kijken dat rondom alles weg is. Ik vind dit eigenlijk al heel netjes. Dan ga je ze eigenlijk heel even die dingetjes insnijden. Maar je moet even uitkijken dat ze een smaal netje hebt. En dan gaan we er dadelijk heel voorzichtig die proemen in stoppen. Dat is natuurlijk wel... Dat is ook weer Dan moet je met je veel doen. Ja, maar dat is altijd, hè. Ja, vlees moet voorzichtig omgaan, zeg je zelf. Koken is eigenlijk heel veel opgevuld, hè. Maar, nee, maar vooral met mes moet je altijd echt voorzichtig zijn. Het is er nog best wel een scherp mes. Nou, als je ze een dag hebt laten staan, dan zijn ze er ongeveer zo uit, hè. Dus proeven lekker in het sap. En dan kunnen ze eigenlijk gaan vullen. Natuurlijk, even kijken dat jeetje groot genoeg is. En dan moet ze er heel voorzichtig even die pruimjes in die. Dat is materiaal, dat is op het setje, nee joh. Ja, dat is een goede kok en verloren gegaan en die, inderdaad. Ja, kijk maar eens wie verloren de... en kijk eens daar. Is er dat leuk? Laat het maar meegeven. Ja, dat is... Net als het een Zwitser oeren aan het maken is. Die staat 3 netjes erin. Nou, Oh, Oh, kijk eens, ik heb hem. Ja, dat is goed. Nou, zo. hangen er nog. Moet je er nog heen? Ja. waarom doe je dat met de wijsvinger, nee, met de middelvinger? Ja, dat is de vrolijvinger, hè. Dat is de ene om te wijzen van doe eens doof, hè. Oh, maar zo, nee, dat is goed. Maar je het vroeg, hè? Ja, ja. Kanteren het. Ja, dat is... Je kijkt eraan af hoe lekker dat het is door die marinade, hè. Ja. Het is vier daar. Ja, nou, fijn, die hebben we gemarineerd. Die kunnen we peperzouten en dan gaan we die aanbakken. Wat ze zout kunnen doen, ik doe het eerder altijd, de zout zou ook nog het spek omheen kunnen draaien. Ja, dan maken ze het geel ook nog wat bijeen. En ik nu zit er wel zo'n flapje aan, maar uiteindelijk maakt dat niks hoe dadelijk. Dan kunnen we ook al langzaam de saus gewoon opzetten, want we hebben de basissaus, de jus de veau. Maar dan gaan we ook weer die marinade in verwerken. Ja, zo. Die jus de veau, ja sorry, kalfsvel. Dat is eigenlijk de basissaus, die wat we in de keuken, zo'n grote ketel, daar hebben we op staan. Daar maken we saus van. Daar doen we van die marinade en dat laten we inkoken. Dus reduceren, dan krijg je eigenlijk lekker saus. Zullen we eigenlijk ook zo kunnen koken? Je kunt ze ook gewoon in een supermarkt hebben, zoals in die putjes kalfsvel of zo. Dus zo kennen. Zelf maken ze lekkerder. Ja, dat duurder. Ken je al zaad en peper? Ja, Geer. Misschien wel een tempo zeggen. Ja, ik doe het wel. Hier de schuilt, ja. Hij doet het helemaal lokker, maar dat kun je omdat er de jas nog los zit. Ja. De jas niet vastmaken. Dat is nog een beetje lokker aan. Zo. Dat verpak ze toch niet, hè? Wat niet van zo'n gekke. Ik kon zomaar kok zijn. Ja. Oh, ik steek het te koken, moet dat? Ja, we gaan het vlees aanbraaien, maar daarbij begin ik ook al de puree wat ik heb voorbereid. Ja, dat vind ik nog niet zo heel spannend, dat hebben we een keer gedaan. Hè. Ja. Dan gaan we weer maken.
En dan gewoon de saus in komen. Oké, dus je kunt de puree ook weer opnieuw warm maken, Bart. Zeker. Ja, dat is Zeker. Ik heb dus eigenlijk die kalf die gaan we nu gewoon lekker laten koken. De puree, daar zet ik op. Maar de puree, daar doe je een klein beetje melk bij. Omdat toch, ja, als ze hem op gaan zwermen, moet hij weer een beetje smeuig weer. En dat doe je met de melk. Ja. Nou, dan hebben we de pan, dat is heet. Dan gaan we boter in de pan. En dan mogen ze erin doen. En dan gaan we ze gewoon lekker bakken in de pan. Moet het niet te kort weer eerst? Nee, dat is goed heet. Ja. Die is scheurig weer. Ja. De pan is scheurig. Het ziet er niet heet doet, maar dat is gloeiend heet. Ja. En dat is het voordeel met werkershaas. Dat kun je gewoon door blijven bakken. Dat hoeft niet in de oven. Dus dan laten we gewoon lekker rustig gaan. Belangrijk is het begin even goed kleuren. Als het goed gekleurd is, mogen ze hem eigenlijk op een kleiner pitje langzaam doorgaan. Dan hoeft er niet zo hel door te bakken. Maar Olaf, ruikt ze het al, jong? Ja, dat is jongen van de kiekers. Zet hij dat niet op een zeker? Oh, we kunnen met de kort die geurt in. Ja, geurt niet. Nou, als we de puree dan wel doen opwarmen, is het wel belangrijk dat ze er regelmatig in blijft reuren. Want anders gaat het er gaan, man. Ja, ja. En wil ze het gewoon heel rustig doen, dan kan ze het ook zeg maar in een goede ijzeren kom doen. En dan zet ze er wel een pan met water. En dan is ze hem afdekken met folie en hoeft ze er eigenlijk gar niet in om te kijken. Marie opwarmen. Juist, dan kan ze hem ook au bain-marie op. Ik kan me Jongen, voorstellen. ik hoor je vakman. Jazeker. Ja. Oh, we hebben hier opwarmen. Dus Maar ik, dat is ook zwarte puree smaakt niet. Dat is hetzelfde wie gele smeer. Dat moet ze ook niet eten. Nee, dat is geweerlijk. Dat is niet ja, dan moeten we even gedraaid weer. Pak even de pincet erbij. Maar als ze met de vlees wordt, maar ze altijd doen kijken of er niet bad zo helemaal in. Ja, dan moet best wel een kleurtje krijgen, hè? Dat is wel. Nou, dan hebben we die saus. En dan gaan we het vocht van die proemen gaan we in die saus doen. Ja. Want dat geeft natuurlijk wel die lekkere smaak dadelijk in die saus. Ja. En dan moet best koken. Dadelijk nog een beetje draaien, dat ook deze kant nog een beetje. Ja, dat is wel de. Hè? Ja. Ja, maar dat ze dan nog op ons wachten. Hè? Ja. Dat is toch nog wel niet klopt, maar dat ziet toch. Ja. Doet er goed uit. Zit er goed uit. Al zeg ik het zelf. Olaf, was een pruimkuppen, jong. Hey. En, Dat die mensen niet met kunnen proeven, dat vind je grijpbaar. ja, nou. Maar we zullen wel met de vingers aan. Hè, dat gewoon, hè. Jo, maar Dat ja. is het enige wat ik doe. Ja. Maar wat Is het puur appel of heeft ze nog het apart in de preek gedaan? Nee, dat is eigenlijk erpel. Gewoon een normale bloemige erpel. Goed gaar, dan drijf ik het door een zeef, door een grove bolzeef. Peper, zout, beetje nootmuskaat, melk en boter. Oké. Ja. En dan eigenlijk gewoon luchtig maken. En gewoon melk zien, geen koffiemelk of Nee, almond of dergelijke. nee, eigenlijk ja, geen rare, geen raar toeters en bellen. Je Bart heeft asbestvingers, had ze me net gezien. Ja, natuurlijk. Stefan, hè. Wat we nog niet gedaan hebben, wat we nog kunnen doen, is de schorseneren heel dun snijden. En dan gaan we ze frituren. Ik heb dadelijk als garnituur bovenop. Wat is eerst gezeld werden en gaan. Nee, dat hoeft verder niet te chillen, we gaan er gewoon dunne plakken van snijden. Nou, de schorseneren, die heb ik dus al, ja, als ze binnenkomen dan doe ik die eigenlijk gelijk wassen. Schorseneren gaan verkleuren als ze erin gaan snijden. Dus u zo. Ja. Dan kunnen we Ja, gelijk zijn er vocht ook goed en dat vocht, dat leunt heel veel troep achter. Dat kan in de vingers blijven en dan krijg je echt bruine vingers. Dus dan moet je eigenlijk zorgen dat ik zo min mogelijk met de vingers er verder aan zit. Ja, wie kent ze snijden? Die kent ze op een snijmachine snijden, maar ik kan me voorstellen dat niet iedereen een snijmachine heeft. Nee. Dus pak ze eigenlijk in een dunschiller en dan maak ze eigenlijk lange banen. En dan moet je eigenlijk zorgen dat ze er goed op duwt, zodat het ook lange banen waren, niet dat het allemaal van die kleine stukjes waren. Dus de schil niet erop. De shell blijft erop, ja. Dat geeft ook een beetje dat leuke effect dadelijk als je die gefrituurd hebt. De frituur heb ik voorverwarmd op 150 graden. Dan gaat het er niet te snel en dan kan je langzaamaan mooi bakken. Ja, dit gaat in de frituur.
Moet ik wel zeggen, als ze dit gijs frituren, moet ze even uitkijken, want dat vet kan niet heel goed tegen schorseneren. Kijk, hier verwissel ik heel regelmatig het vet. Maar als ze dat toezuigen en dat is heel nieuw vet, kan ik dat vet wel slecht weer. Dan krijgt hij kleuren. Dan zullen we nog geen Dan moet je even een beetje... volgen van de sorteren. Nee, maar dan kunnen ze het ook in een pankje met olie doen. Hè? Dan hoeven ze niet per se in een grote frituur te doen. Dus als je gewoon, zeg maar, gaat zonnebloemolie of gaat arachideolie in een pankje thuis, Ja. dan kunnen ze die ook in. Arachideolie. Ja. En de vuur ten opzichte van zonnebloemolie qua smaak? Of Ja, arachideolie kan meer hitte verdragen. Oké. Ja. Omdat het eigenlijk van noten is. Dat kan gewoon wat meer hitte verdragen. Dus ook in het algemeen gebruiken ze voor de dressings zonnebloemolie. En voor iets wat ze heet arachideolie. Nou, dus doordat die proemen erin zitten, er komt toch wel wat vocht uit. En dat vocht, dat kleurt toch wel in de pan. De zout dit brood kunnen halen en in de oven kunnen doorgaren. Dat zou ze kunnen doen. Dan kunt ze hier namelijk ook nog een keer de saus in doen. Dat is wel lekker voor de smaak. Ja. Dus ik denk dat we dat toch gaan doen. Zo doen we het maar, joh. Zo is het nooit lekker, Ton. Saus is goed, hè? Dat kunnen ze bespreken. Je wordt frietje met saus. Saus. Ja. Maar hier in München zeggen ze frietje zo vlees. Zo Ik ga er vlees. niks zeggen, Gert, dat gewoon op. Ja, doe het. Hey, ook goed, ook goed. Ik zet het heel even hierboven. Als ze er nu dus die saus in gooien, hebben ze allemaal die smaken van die bakresten waar dat van dat vlees in die pannen zit. Ja, dat neemt ze nog een keer met in de saus. Dat is natuurlijk wel nog lekkerder, hè. Nou, dan wat we nog moeten doen is even reuren in de puree. Want anders krijgen we een dikke bodem. Bartje. En een dikke boom, is dat een goede boom? Ligt eraan hoe ze die vuur creëert, Tom. Hoe heet het over pannen? Heb ze die nodig voor te buizen of heb ze echt gewoon... Nou, we zitten niet in de vaste loven, dus, Ja, dus ik verwacht... Je moest toch zorgen dat ze een goede boom in voor de de boek heeft. Want anders Voor de Pentamarie, denk ik. Ja, maar daar hebben we nog vaker gehad voor gemaakt. Van de Ja, goede ja, boom, hè. maar Nou, dit zou ze ook kunnen maken dan. ja, ik denk niet dat dit een slechte boom is. Ja, dat is wat ik bedoel. Ik doe het dus toch in oven. Hè. Ik zei straks wel bakken in de pan, maar dan kunnen ze het ook doorgaren in de oven. Ja, ik ben er wel mee gaan zeggen, hier is een beetje dreug nog binnen. Ja, Oh, dan denk je, jong, dat wil dadelijk een gelijk gewien hebben. Ik ken dit wel. Fijn, joh, fijn. Dat is juist de kameraadje af, hè. Nou, die mogen nog heel even. Ze moeten echt dreug weer ook, hè. Dus echt weer helemaal gefrituurd zijn. Dus ze mogen nog heel even. Dadelijk doe ik hier dus papier aan. Dan leg ik heel even op dat papier het overtollige vet. En kunt er dan ook zo nog op? Ja. Wie op friet? Ja, ja. Smaakt het dadelijk niet een soort chips of Ja. hoe moet je dat voorstellen? Ja. Dat die miljoen eigenlijk Ik denk, ja, wat wie sorseneren normaal smaken? Eigenlijk vrij neutraal, hè. Er zit niet veel Ja, ja. smaak in, of die koken ze in de melk. En dan doen ze het nootmuskaat bij, of wat dan ook. Het heeft eigenlijk weinig smaak. Maar 1000 frituren, ja. Eigenlijk bijna alles, als ze dat dun snijdt en geeft frituren, dan krijg je gewoon een chipsmaakje. Ja. Nou, het overtollige vet eraf. En dit wordt nog helder als het afkeurt. Hè. Ja. Kijk, nog even gebeuren. Hè. Nu gaat het gebeuren. Het vlees is goed. Verstandig lekker. Dat gaan we op de plank leggen. Oh. Zit er gewoon uit, Bart. Ja. Al zeg je het zelf. Ja. Maar daar had ik niet aan getwijfeld. Nee, dat wordt geteld, hè. 1, 2, 3. Ja, zeker. Zeker. Ah, kijk, de puree. Eigenlijk is het mooi smeuig zat, hè. Ja. Hoeft niet zo giga. Ik bedoel, het gaat zich toch om het vlees. We hebben het vlees. En dat kunt ze eigenlijk trancheren, snijden. Zo. Zie je? Oh. Ja. Draait ze hem nog even om, dat is niet gaat makkelijker. Want meestal aan de bovenkant is er wat aangedrukt, heb ze met de mes niet zo goed door. Nou, die saus die hebben we ook, die hebben we ingekookt, hè. Dus eigenlijk die marinade met de kalfon. En dan mogen een paar pruimpjes nog erin, hier en daar. Dat is wel lekker. Er kunnen niet pruimen genoeg in zitten. Ja, dat is een dag, dat kan ik niet zomaar.
Waarom lach ze nou? Ik lach weer. Die zijn weer niet met de aandacht erbij, Bart. Die zijn weer als best. Mooi. Kijk eens zo. Die denken de ganse dagen ook alleen maar aan eten. Eten, ja, eten. Dat is echt... Ja, je was zo kwaad, zeg. Kost wel een... Oh, daar hadden we nog geen zout op gedaan, maar dan doen we er nog een beetje zout op. Dat is wel chic, zeg. Ja. Luxe. Zo. Nou, mogen er nog zeker 2 van maken, hè? Ja. Ja, mooi. Ik en doe één, Jan. Ja, en Joek heb ik niet meer nodig. Nee, ik denk dat ze wel 4 vaste vingers hebben. Ja. Nou, dat ik heb gezien, wie Door goed de dat ze jaren kunnen zijn die stoken. wel 4 vast geworden, ja. Dan kunnen ze altijd herkennen het brandje, littekens. En hen hebben ze me ooit verteld. Nou, dat is toen een goede kok. Ik moet er vandaag gekomen. Ik word er vandaan gekomen. Is genoeg puree, ja. Ja, inderdaad. Die lekker bedje van puree. Ja, kijk het dat de Olaf er nog een beetje over Ja, had. Dat is ook genoeg. Ja. Pak maar de 3 beste, kids en hoor. Ja. Moest ik bekijken. Ja. Zo. Perfect. Nou, ik heb Kijk sausje erop. Zeusje, hè? Eerst het sausje erop. Ja. Wie staat? Pruimke erbij, hè? Nou. Even het felicier knooien. Ja, geweldig. Oh. Hey. En hè? Ja, geweldig. Ik sta versteld. Ja, kijk Ja, eens. geweldig. Zet hem maar op. Zo. En pijertje liggen. Zo. Wat pruimpjes er bovenop zo. En dan lekker saus. Nog met medaantjes. Nou, kijk eens hier, wat heerlijk zeg. Oh. Dat ligt al bieden koken met sterren in. Ja, ik ook. Met sterren is het meer. Kijk eens Hè? hier. Och. En hier de finishing touch, speciaal ervoor gesneden. Och. Dat is Ja, het. dat brengt ze Zo. dat. Helemaal. Helemaal goed. Zit erop. Vrouwen op de bel. Hou maar even op de bel. Bartje, het eten is klaar. Wat drinken we erbij, jongen? Och ja, dat is toch alweer een windje ding, of niet? Hè? Ja. Wat of dat wel niet uit. Moet over zijn scholkje af, hè? Want met dit of wat er een scholk mee met dit? Nee, we gaan Oede het nou nu. Heb je toch ondanks die zware carrière wat je hebt als kok, heb je hier het bier kunnen leren van Bart? Jawel, ik heb er wel wat geleerd. Dat is fijn technieken en ook het marineren. Dat werd ook niet gedaan omdat het eigenlijk te lang duurt. Dus ik vond het een geweldige ervaring, jawel. En ik moet zeggen, overal waar we hier komen, is alle voor de aanbevelen, Bart. Ja. Hoort ik een Bartje maar aan, jong. Dat is de mooiste Dan mocht ze moment. er verder. De mooiste moment van de dag. Ja, ook proeven als het lekker is wat we gemaakt hebben. Ja, tuurlijk Bart. Dat is wel niet onbelangrijk. Smakelijk eten. Smakelijk eten, ja. Ik doe net te veel langs dan. Windkeer erbij, uiteraard. Ja. Dat we ook kunnen blussen, hè? Nou, Heerlijk. wat vind je ervan, hè? Ik vind Ik vind het geweldig. het goed geluk. Zou je dat zelf ook kunnen maken? Nu, in dit geval. Ik denk dat we dan toch nog even te raden moesten gewoon naar Bart, omdat die voorbereiding met de kalf vond en die marinade toch wel ingewikkelder is als bij wijze van spreken het vleeskreet maken. Nou ja, dan weet ik het veel beter gemaakt. Dan komen ze weer een keer langs. Maar als je een zwaar optreden hebt gehad, ga je met de vrouwtjes. Lekker gelezen wien drinken, niet in populair. En Bart, u hoort het. Het regende weer punten, hè, Jan. Ja. Het is gewoon weer perfect zoals altijd. Wil je de volgende keer hier samen met mij zitten te smekkelen en samen koken met Bartje, geef ik dan op bij het programma Koken met Ton, info@tv11.nl. Ik zal zeggen, eet smakelijk. Smakelijk. Ja. Ja Ton, zoals Jan Producten hebben gezeten tussendoor nog optreden. Ze waren we nog op een plaats, ze kregen van heerlijke Pruise broodjes met vlees en kaas. En weet je nog wel van vroeger. Zo'n saal met goeie botter, met zo'n botterkrullen bovenop. Dat was geweldig wie die vrouw die Ja. tijd gemaakt heeft. En ik vroeg nog aan die vrouw, ik zeg, wat verdorie, zeg, maar wie kreeg er zo gaat verder? Ik zeg, die krulletjes in die botter. Ja, zegt ze, dan pak ik me die keibotter uit de keulkast. En dan pak ik me een heet mens, dan krijg ik die goed plat. En dan pak ik mijn kunstgebed uit en dan ried ik zo die krulletjes in die botter. Luister je dat ook zo maar? Nee, ik heb geen kunstgebed. Ah, dat is wel. Wie doet het dan? Ik maak geen krookjes. Maakt er geen kroken zo.